Welkom bij de Zeeuwse Top 40. Vandaag niet in onze eigen studio, maar de studio van 538 in Hilversum. De studio van Jeroen Nieuwenhuizen. Jeroen, die is er nog niet. Maar hij komt zo meteen wel. Dat betekent dat Wille even dit haar voor miljoen van I-waarde. Wat ze net zo'n die blues, zo die jazz, ja, dat vind ik wel heel erg mooi van haar. Ja, dat doet ze prachtig. Maar ook het de echte pop en zo. Ze heeft gewoon zo'n, wat wij dan noemen, zoveel metaal in de stem. En ze heeft zoveel uitdrukkingsmogelijkheden. Mijn bereik is wel echt uitgebreid. Ook wel naar de laagte, maar ook echt flink hoog. Het is niet alleen de techniek, want die is in de loop der jaren heel erg verbeterd. En waardoor Marion zei zelf, god, ik ben hoger gaan zingen en ook lager. Nou, dat gebeurt niet zomaar, maar dat is eigenlijk door een goede techniek. Nee, ik vind zelf dat mijn stem wel meer jazzy, soul gericht is. En om dan een echt rock ben ik niet. Misschien kan ik het wel, maar ik bedoel, dat doe ik eigenlijk niet. En dat pak ik niet zo gauw na. Dat is natuurlijk een stuk aanleg en dat ontwikkelt zich ook natuurlijk in de loop der jaren. En daar is ze heel erg in gegroeid op alle twee die vlakken. Juist omdat ze technisch meer kan ze zichzelf beter uitdrukken. En dat hoor je dan, dat pik je op. Curbing is een van die stemfuncties en dat betekent eigenlijk dat de stem een beetje teruggetrokken klinkt. Dus dat het wat klagerig klinkt. Oh, klagerig. Distortion is hey! Dus dat ik het geluid helemaal vervorm. Hey! Dat is meer een growl. En voor de mensen die denken dat is toch heel slecht voor je stem. Nee, tenzij je moet weten wat je doet. En dan kan ik tegen de mensen zeggen die denken dit is heel slecht. Dat al die effecten vinden plaats boven de stembanden. Dus niet op het niveau van de stembanden zelf, maar alles daarboven. Dus de stembanden daaronder, die blijven nog gewoon hun werk doen. En daarom is het absoluut niet schadelijk. And drown her best regrets in coffee and cigarettes. Oké. Ja, ik speel ook een verkeerd akkoord. Maar hoe was dat? Je moet natuurlijk niet gaan zingen van, oh, ik wil nu per se een graal of een distortion toepassen. En als je dan voelt aan je keel dat het niet goed zit, ja, dan kan je beter maar stoppen. En nog eens een paar zanglesjes volgen, zeg maar. Dus je moet wel voorzichtig zijn natuurlijk met je stem. Ik zat een beetje te twijfelen of ik nou de curbing moet doen of de neutral. Maar ik denk dat neutral mooier is daar. Alle twee proberen, dan heb je een keus. En dan kan je kijken wat je het meest vindt. Ja. Of het beste vindt klinken eigenlijk. Nou. Man is born to go a-loving. Ik weet niet of dat qua feel leuk is. Weet ik ook niet. In curbing proberen? Ja. Now a man is born to go a-loving. Open up your heart and free your mind. We've got to cross the danger signs. We'll take you through all space and time. We zijn niet met ruzie uit elkaar gegaan. Zij is ontslagen toen de tijd. En ik ben eigenlijk gewoon gebleven in Tour Limited. En toen ben ik gestopt. En we hebben elkaar gewoon niet meer gezien. Dit jaar is het de 19s revival. En we hebben de stoute schoenen aangetrokken en we gaan gewoon weer optreden. En kijken wat er weer van terecht komt, zeg maar. Oké, voelt goed? Ja? Kan ik nog iets meer steunen? Die neutral? Die neutral. Ja, Ja, okay. Ik denk dat je daar net iets meer voor moet doen. Okay. Het is heel effectief als je die weep, als je dat meer geeft. Als je daar zo naartoe. Born to weep. Dan krijgen we die distortion erop gezet. Of tenminste, dit. Oké, dan iets meer. One is born to weep and fret. Ja, is beter. Ik ben bezig met allerlei dingen en we gaan sowieso weer een nieuwe CD opnemen met de Norfians.
Dus wie weet komt dat ook wel dan bij jullie een keer in de playlist. Het zou leuk zijn in ieder geval. Ja, geweldig. Super, super. Dan moet dit voor nieuwelingen. Deo Volente. Met hond in je kieten. Wat? Hond in je kuiten. Ze zien zo nieuw dat ze nog niet in de longlist staan, maar je kan wel via de website stemmen op ze. En dan moet je het vakje vrije keuze aanvullen. Op www.omroepzeeland.nl. Ik werd wakker, ergens in de middag, met de zon op mijn raam. Ik rolde uit bed, liep naar de douche en zette hem aan. En met het water op mijn bollen kwam het besef wat ik nu eigenlijk had gedaan. Ik was tegen alle regels in, toch meer meegegaan. En ja, conditie als een luiperd, mee sport de besten van de klas. En iedereen had ook gedacht dat de speel een kwestie van kwalificeren was. Maar het groen niet en het wou niet en het kon niet en hij kreeg niet voor mekaar. Bleef pleiten, dacht erin, hoekje, niet vele sporten was toen klaar. Oh, weet je dat nergens op ligt? In de sport die het daar te vroeg gepikt. Ja, zo voelt dat een hondje in je kittenbeet. Hij dacht dat hij zijn werk goed deed, ach je weet van wat er weer gezegd. En weer scheiden van de markt, doch die fans ze gaan dus steun met hem in beleid. Maar in plekken van een bedankje moest hij toch afwieten ontvliegen laat. En dat beest hafte hem een beerte, ben staat hij even stoem te praten. Oh, weet je dat nergens op ligt? In de sport die het daar te vroeg gepikt. Ja, zo voelt dat een hondje in je kittenbeet. Wees dus op je hoede, leg de verwachting niet toe. En hij dan een hond ziet, zo klein mee je vest aan, had het dan nooit, had het dan nooit, mee er ik naartoe staan. Oh, weet je dat nergens op ligt? In de sport die het daar te vroeg gepikt. Ja, zo voelt dat. Zo voelt dat. Zo voelt dat. Ah, een hondje in je kittenbeet. Zit mijn lipstift goed? Ja hoor. Nee, dan zit ik weer met zo'n knik. Ja. Volgende. En we praten met Ja, daarom beginnen we. Jeroen Nieuwenhuizen. Beginnen we met... Ja, Jeroen Nieuwenhuizen. Nou hè, sinds 1965. Het wordt nooit oud deze tour. Ik ben nu sinds 2,5 jaar doe ik de top 40, 3 jaar bijna alweer. En, maar dat is op vaste basis en al sinds 98 overnames.
Dus eigenlijk meteen toen ik bij Omroep Zeeland wegging, bij 538 kwam werken, was het meteen raak. Een nieuwe alarmschijf. Het is de top 40 waar je naar luistert. Zometeen de radiorebus. Het gaat om de Nederlandse hitlijst. Het is de Nederlandse top 40. Anders dan zou je alleen de Zeeuwse top 40, daar zou andere platen heel hoog in staan. Dat zie je ook terug bij jullie in de hitlijst. Dat typische Zeeuwse dingetjes, die komen daar heel hoog in terecht. En die zie je in de rest van Nederland niet terug. Nou, elke dinsdagmorgen is het raak. Dan komt dit komt uit de printerrollen. Dat is de nieuwe top 40 voor de week waar we het over hebben. En dan maakt Jeroen van Doorn, dat is mijn trouwe tweevoeter hier. Hallo. Die maakt dan dit ervan. Een soort conceptdraaiboekje met eigenlijk wat er in het programma gaat gebeuren. Hoe belangrijk is die top 40 nog voor 538? Ja, zeer belangrijk. Het is niet alleen een lijst met de populairste platen, maar het is ook het vrijdagmiddaggevoel. Einde van de week, weet je bent klaar met je werk, je gaat wat vroeger naar huis, je zit in de auto en je hoort het op 40. Dan weet je zeker dat de week voorbij is en dat is een gezellig moment ook, weet je wel. Dus wij doen hem eigenlijk veel te weinig, 1 keer per jaar. Eigenlijk wel, ja. Maar aan de andere kant, jullie draaien die muziek toch wel veel natuurlijk. Nou, is bandjes zoals Ambras en dat soort dingen. En Bluff, dat komt toch genoeg voorbij bij jullie? Nou, hun zin niet genoeg, denk ik. Nee, oké. Vandaag van Bluff blijven staan op 7. Het is nog geen Aan de Kust. Dat nog niet, maar misschien toch in de toekomst de nummer 1 bij jullie in de lijst. Dat zou leuk zijn. Het is ook een heel andere doelgroep die jullie hebben. Kijk, wij weten precies welke doelgroep we hebben. En Omroep Zeeland heeft echt een hele brede doelgroep. Dat is in principe, ik heb altijd gezegd, ik maak radio voor 3 generaties bij Omroep Zeeland. En dat is heel moeilijk communiceren ook soms, want je wil toch iedereen een beetje aanspreken. En dat, soms moet je maar gewoon iets doen wat gewoon leuk is. Jeroen Nieuwenhuizen. Op weg naar huis het weekend en de nummer 1 van Nederland met nu de toppers. We zijn er een hele week mee bezig. Op dinsdag begint dat feest. Maandag al met het samenstellen. Daar ben ik zelf niet bij, maar dat doet een collega van mij met de stichting samen. De stichting Top 40. En dinsdag begint het werk. Met een heel team. Ja. Nog tips voor ons? Nou ja, goed, presenteren, dat doe je op je eigen manier. Dat kan ik wel voordoen, maar dat schiet niet op. We doen het al in het Zeeuws, hè Elsa? Ja, dat scheelt we doen al. het in het Zeeuws, maar wat het voor... Oh, dat kan ik ook nog wel een beetje hoor. Nou, Kijk. doe hem even in het Zeeuws. Zeg even de luisteraars goeiedag in het Zeeuws. Vreselijk, moet dat nou echt? Ja, dat moet even. Ja, goeiedag hoor! Welkom in de Omroep Zeeland Top 40. Hey, begint we doen? Alle 40, ja, je moet er maar schreeuwen, toch? Ja, eigenlijk wel, ja. Nou goed, de 40 populairste van Zeeland. Ik kan het bijna niet meer, je hoort het. Ik moet er echt even een uurtje voor in Zeeland zijn weer, dan pak ik het zo weer op. Maar dit tip is dus dat we iets harder moeten praten. Ja. Nou, het valt me wel op dat op het moment dat je in dialect spreekt, dan ga je automatisch enthousiaster en een beetje gillen. Dat is het gewoon. Het heeft een beetje dat gesprek wat je met de buurman voert, gevoel voor mij. Weet je wel? Hey, goedemorgen, hoe is het? Ja. Dat is iets anders dan dat je gewoon lekker tegen je luisteraars praat. En dat doe je toch op een andere timbre. Maar ik moet je eerlijk zeggen, dat is wel roestig, dat Zeeuws voor mij. Nou, beste mensen in Zeeland, we gaan jullie eruit zetten, want ik moet van dit maken. Dit is een hele uitzending in het draaiboek, dus leuk dat jullie er waren, maar nu wegwezen. Doei! Ik wil jou graag te vriend houden, dus ik ga ook maar voor jou dan. Ja, oh ja. Met het tunneltje. Ja. Bluff, wat zou je doen? Moet in die top 3 voorkomen? Rick Mol, What's On Tonight. Dat is wel te gek hoor. Oh, Die ja, zegt, ja. dus eigenlijk nu ga je twijfelen. Nee, hè? ik ga niet twijfelen. Mariette, Surrender. Het moet Zeeuws blijven, dus laten we gewoon kiezen voor een bolus bij de koffie. Ik denk toch Love You More van Raccoon. Bolus bij de koffie. Dat was het weer. Ja, volgende week ben we er weer. En vergeet natuurlijk niet te stemmen op onze website. www.omroepzeeland.nl. Tot volgende week. Tot volgende week.